klok gaat 8 uur slaan. Voor us, voor de 161ste keer. Op naar het hele gelaan, op naar het chocolaan. De dag is uzes, het giet on. Man, ik zou mijn wand even keuren. Nee, Belangrijke zaken keerten, hè? dit ligt het wel. Ja, wat vies ervan dat er nou zo streng gecontroleerd wordt op de wanden? Nou, ik vind het een goede zaak. Ja, wat het er net meer eigenlijk. Ik bedoel, de ene wand en de andere wand, dat is net meer gelijk. En als ze vinden er van alles mee uit en ze maken eigenlijk gelijk, dan is het eerlijk. Een heleboel succes, hè? Dank u wel. Man, hoi. De winnaars van vorig jaar, het parcours van Johan van der Meulen, Reense Pieter Hiemstra en Hielke Bruinsma, zij treffen in de eerste omloop het parcours van Hajan Nicolai, René Annema en Jan Skurer. De winnaars van Volline hier, Johan van der Meulen, Reense Pieter Hiemstra, Hielke Bruinsma. Stenen achter zie je het parcours van Hajan Nicolai, René Annema, Jan Skurer. Mooi, ja, strikt net, 4 om het te waar. En nou echt nog een skierre te waar. Hajan Nicolai op die stal van 4 meter van Siepentoer en Skierrefjouwer. Brengt de bal achterin bij Reense Pieter Hiemstra, want die is even ruilen met Hielke Bruinsma. Dan kan René Annema retourneren, maar dan krijgt Hielke Bruinsma de kans om de 2 punten van Siepentoer onder de Telegraaf te brengen. Door de bal boven te slaan. Fjouwer klaar. Hajan Nicolai. Dan is het Hielke Bruinsma. Nee, dat kan de Rutte worden, maar dan is Johan van der Meulen die aan de goede kant voor de eerste keer. Hij houdt zich door, weer in leven. Het wordt 4 van mijn fjouwer. En dan de bobbenslag op die opslagbal van Johan van der Meulen. Die houdt er zelfs applaus voor. En dat betekent dat het Skierrefjouwer wordt, wat het bedoel van Hajan Nicolai. En een 4 met fjouwer vastnog. Het zocht er min uit van het winnende bedoel van Volline hier. Reense Pieter Hiemstra komt uit de hoekenwooi op die hele Lietse keert. Voorin bij René Annema. Ligt in de bek bij Reense Pieter Hiemstra. Kan hij maar een keer René Annema keren. En dan binnen punten van het bedoel van Hajan Nicolai, René Annema en Jan Skurer. 4 om een fjouwer en Skierrefjouwer. En ik denk dat ze nou net bij ons snappen. Kennen het bedoel van Johan van der Meulen, Reense Pieter Hiemstra en Hielke Bruinsma. Dit ligt het bij hun Wetterlo. Skierrefjouwer op de D. Reense Pieter Hiemstra, ja, het is alles of niks. En dan brengt hij de bal unten. En dat betekent dat de man die zo'n prachtig mooi stuurt laat hier, Johan van der Meulen, Reense Pieter Hiemstra, Hielke Bruinsma. Hier gewoon verliezen van het eerste klasparcours. Hajan Nicolai, René Annema en Jan Skurer. Maar 4 om een fjouwer en Skierrefjouwer. Nou, je bent natuurlijk dat ze de winnaars van vorig jaar binnen en ze komen uit de koets. Dus ja, dan denk je van, nou, misschien is er er nog wat beduust van. En nou ja, ik ben net koegel, zeg maar, zoals al Einsmel van der Bos. Dus beslaanbare bal. En dan mijn zinwedstrijd aan achter mij. Nou, net beduust. Het is, ik ben heel eerlijk, het is geen ideale voorbereiding. Want we winnen voort in 2. En de toeren die op veel zien 3 fjouwer is. En toen moesten wij nogal dus ding doen. Maar de valt en mooi even naar de Masurta. Dus ja, wij gingen gewoon eigenlijk te min tijd. Maar ja, dan dat mogen we net uitdwingen dat die hier gewoon voor dat parcours winnen moeten. Maar dan moet je wel maar goed keerten van. En dat hebben wij net in. Zo hebben we de betere partij. Een andere partij in de eerste omloop is die tussen het favoriete parcours van Martijn Olijnsma en die tjen het eerste klasparcours van Dirk Iridesjada. Martijn Olijnsma maakt hij de partij uit, 4-12 voor en 6-12. Het is Erik Heidsma die het bezieken om de bal op te slaan. Dan is het Dirk Iridesjada die de partij nog even rekken kan. Terug de bal, boven de tikje. Lippie nog, 6-4. Martijn Olijnsma. Voorin op Erik Heidsma. En kan Marten Veenster de partij dan uitmaken. Op die 4-12 zoals gelijk. Ja, dat kan er. Hij tikt de bal. Weer om. En dat betekent dat
Dirk Ierenschade, Erik Huisma en Sieber gedaan. Spelen ze mooi 4-2 en 6 gelijk van Martijn Olijnsma, Marten Veenstra en Pier Piersma. Wie dit zo makkelijk als het lieken? Nou, in het begin wel. Op een gegeven moment begin wat fouten te maken en dan werd het wat regent. Maar in principe 4-0 voor, dan ja, ik maar door de streep lopen. Hij heeft misschien lid dat jij dat de favorieten. Ik nou dat Johan van Mulder er is. Nou ja, ik bedoel, die hebben van gewoon weer er al bij. En wij denk ik zeer lid naar het niveau hebben. Alleen een paar fouten aan het einde, dat is jammer. Maar ik leer 4-0 voor, dan maak ik leer uit. Ja. Een van de absolute topfavorieten voor de eindwinning is het parcours van Gaëtane van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Isiger. Zij treffen in de eerste omloop het parcours van Pieter van Althuis, Jacob Klaas Heidsma en Patrick Skeepstra. Pieter van Althuis op die stand van 4-2 en 4-2. Al in het verhaal van het parcours van Gaëtane van der Bos. Dan staat Gaëtane van der Bos dan nog een beetje te hinderen. Maar dat jouwt niet. Bal wordt retourneren en daarmee wordt het 4 gelijk. Pieter van Althuis. Dus Grieze bal, best opslaan. Daar kent Daniel Isiger helemaal niet mooi. En zo lengt hij misschien wel deze partij, want in dit eerst pakken ze toch als eerste de 6. Het is 6-4. Gaëtane van der Bos. Een lietse keert en dat luidt hem al. Nou, dan is Jacob Klaas Heidsma daarvoor in precies op tijd mooi slaan. En zorgt hij ervoor dat zijn parcours in de race beeld. Het is 4 van bedrijven. En dan Pieter van Althuis die de bal echt nog eens een keer boeten het perk brengt. Dat betekent dat het nou heel goed gaat. 4 van bedrijven en Skirresois, alle in het voordeel van de parcours van Gaëtane van der Bos. Gaëtane van der Bos. Op Jacob Klaas Heidsma en dan kent Daniel Isiger keren van de keert. En daarmee is de partij ten einde. De zal tegen Triemstra blijven wijzen dat het net al te lang door had. 4 bedrijven en Skirresois en daarmee keert de parcours van Gaëtane van der Bos naar de tweede lijst.